fotografen die moet alles opschrijven. Ik heb een jasje aan, geen dasje om, maar als u de foto's goed bekijkt, ziet u dat de jazzmuzici in die tijd uitzagen als bankdirecteuren of in ieder geval bankemployés, keurig in het pak, keurig gekapt en niks slordig en niks, maar wel zwart-wit. Om iets over die Duitse beroemde fotograaf, althans nu al beroemde fotograaf, Susanne Schaffarov te kunnen zeggen, heb ik voor de zekerheid nog even de Nederlandse jazzfotoliteratuur daarop nageslagen. En vrijwel direct kom je dan terecht bij Ed van der Elske en zijn onvolprezen boekje Jazz uit 1959. Werkelijk heel nostalgisch om te lezen. De foto's gemaakt in de 50e jaren, dus in dezelfde periode als Susanne, zijn van een grote intentie. Gemaakt op een manier zoals alleen Ed van der Elske dat kon, al dansend, meebewegend, en je hoort, ziet en voelt de muziek uit de foto's van Ed omhoog komen. En de inleidende stukjes van onder andere Jan Vrijman, Simon Carmichot en Friso Endt zijn op sommige momenten hilarisch. Vandaag de dag zouden de auteurs in het kader van de Zwarte Pieten discussie of het herschrijven van bijschriften in het Rijksmuseum worden aangeklaagd. Simon Carmichot, die in zijn eerste zin al schrijft, Saravon bleek een mooi negerinnetje met een lichtbruin korstje op haar stem. Of Jan Vrijman, die ergens meldt, Charlie Parker, bijgenaamd Vogel, een negere jongen uit New York. Of Friso Endt in zijn beschrijving van de optredens, overigens fantastisch beschreven. Hebben. Friso Endt in zijn overigens prachtig beschreven optredens van Lionel Hampton in Nederland schrijft dat hij nimmer de gemoedelijke, dikke negerorkest bediende zal vergeten. En er zijn maar eigenlijk weinig echte jazzfotografen. Het is een vak apart, dames en heren. Opgegroeid ben ik met de prachtige foto's van de Amerikaanse fotograaf William Claxton, die je laat zien dat intimiteit een belangrijk gegeven is in de fotograferen van bijvoorbeeld jazzmuzici. De Duitse fotografe die hier hangt, Susanne Schaffarov, is ook zo iemand. Haar foto's zijn op een buitengewoon warme en liefdevolle wijze gemaakt. Een honger naar het nieuwe, want direct na de oorlog begon zij met het fotograferen van Amerikaanse muzici die optraden voor bijvoorbeeld het bezettingsleger in Duitsland. Jazz was belangrijk en men genoot van het nieuwe en de vrijheid. En ook dat spreekt heel erg uit de wijze van fotograferen. Haar contacten met de muzici waren in het geheel niet oppervlakkig. Niet een beetje zoals wij dat een beetje kennen van popconcerten, waar je één momentje even mag fotograferen, één nummer, hit and run en wegwezen. Maar zij ging heel diep, tot achter de coulissen en nog verder. En het getuige ook de prachtige liefdes, bijna liefdesverklaring van Quincy Jones uit de 60e jaren, die in het prachtige boek staat. I'm absolutely over the top in love with Susanne's photos. Thanks again for the memories of the great photography of unforgettable times. My deepest love and admiration and gratitude to sweet Suzanne. Love and props, Quincy Jones. Dit bijna gedicht zegt heel veel over haar manier van fotograferen. Het is bijna jaloersmakend haar wijze van werken. Strak, duidelijk en geen detail blijft onderbelicht. Sommige beelden zijn een feest der herkenning. Een herinnering van mij, bijvoorbeeld aan een optreden die wat ik zelf heb meegemaakt in de Rotterdamse Doelen, eind 60e jaren, als een jong mannetje met ook een 6x6 camera op mijn buik in de aanslag, bezocht ik samen met de legendarische jazzjournalist Ruud Kuiper een concert van deze grand lady van de jazz tijdens het beroemde Newport Jazz Festival. Twee concerten op één avond was geen uitzondering. Want tussen deze twee concerten door sloop ik naar haar kleedkamer, waarvan de deur op een kier stond. Sarah Vaughan lag uitgestrekt op de lederen bank in de artiestenkamer. De jurk zwierig om haar heen en in mijn beste Engels fluisterde ik, Miss Vaughan, can I take your picture? En ik verwachtte met de snauw te worden weggestuurd, maar niets van het alles. En vriendelijk antwoordde zij en ze bleef liggen zoals ze lag, sure, I'm doing a job. And you are doing a job. En dat, u dames en heren, is wat ik mijn hele verdere carrière bij me heb gehouden. Deze ene zin van de jazzzangeres Sarah Vaughan. Wanneer ik ergens kwam en iemand was onaangenaam of had geen tijd of
duwde me weg of zei, ga je staan en klaar. Kees, dan zei ik, mag ik je even het verhaal van een van de beroemdste mensen op aarde, Sarah Vaughan, vertellen. En dan bonden de mensen bijna voor 99% in. En ze kregen ook een beetje schaamrood op de kater. En dit, dames en heren, die zin, I'm doing a job, you are doing a job, dat spreekt heel erg uit de foto's van Suzanne. Het is een vorm van wederzijds respect en affectie. Haar manier van fotograferen en afdrukken niet te vergeten, is er één van liefde voor haar onderwerp. En misschien heeft dat wel meegeholpen dat het een vrouw was. Maar dan heeft ze daar bijzonder goed gebruik van weten te maken. Er is een portret van haar van Jerry Mulligan uit 1960. Zo op het oog simpel, maar o zo goed bedacht en gemaakt. Hij heeft er zin in en zij daardoor ook. Of omgekeerd. En Mulligan herinner ik mij zelf hier uit een concert in Nederland in 1990, dus 30 jaar later. Ik werd aan hem voorgesteld in zijn kleedkamer. En hij nodigde mij uit om te blijven en om hem te portretteren. Terwijl hij en zijn vrouw zich voorbereiden op het optreden. Ook weer twee concerten achter elkaar in Den Haag. Een zware opgave, want hij speelt ook nog op die enorme zware bariton sax. En in de kleedkamer schreef hij wat aan zijn muziek en hij liep ijsberend en neuriënd rond. En tijdens het concert ontdekte hij mij op het podium, tussen de coulissen. En hij draaide zich om en u voelt hem al aankomen en hij speelde vervolgens het hele nummer naar mij gerucht. Mij de kans gevend om er flink op los te komen. No. En weer terug in de kleedkamer mocht ik blijven. En daar kwam een tweede optreden aan en ik zag hoe zijn vrouw, ik zag het hier vanavond ook weer, een heerlijk bord spaghetti voor hem aan het koken was. Als ware hij een wielrenner die de finish nog moest halen. Een moment om nooit te vergeten. En ik begreep ook dat spaghetti geeft je energie. Dus ik begreep ook niet waarom jullie vanavond even spaghetti aan het eten waren. En deze momenten herken ik ook in het prachtige fotowerk van Suzanne Chaperon. Ze geeft je blijdschap en zin in muziek. Hoop. Dat is een foto die je ziet in haar boek, Suzanne Chaperon, Sophisticated Lady, want zo heet het boek. Direct in het begin. Misschien wel bedacht door haar en geanceneerd, maar dat doet er helemaal niet toe. De foto is echt indrukwekkend. De trompetist Fred Bunch, ik hoop dat ik het goed uitspreek, die in 1949 op de puinhoop in Hamburg, na de verwoesting van Duitsland, vier staat te blazen. Twee jongetjes zitten op een handkar voor hem en die kijken vol bewondering omhoog. En dat is nu precies zoals ik me voel, ook bij het zien van die foto's van Suzanne. Omhoog kijkend, vol bewondering naar haar machtig mooie jazzfoto's. Deze tentoonstelling met deze wonderlijk mooie foto's van Chaperon staat hier dankzij de inspanning van curator, de Rotterdamse curator, heb ik het staan. Dink van Zonder. Ja, dat ligt al in. Niet bij mij, maar hier. Van harte raad ik u ook aan het verhaal van Angelique van Os te lezen in het decembernummer van het blad Jazzism. Zij heeft Wim van Son en Suzanne's dochter Natalia nog eens goed overhoord over deze ontdekking. En Wim zei het al, die je best mag vergelijken met de fotografieontdekking van een aantal jaar geleden van het werk van de Amerikaanse fotograaf en kindermeisje Vivian Maier. Het leert ons, dames en heren, dat er nog steeds verborgen schatten te ontdekken zijn. En in dit geval ook weer een absoluut hoogtepunt, het werk van Suzanne Chaperon. En hier te zien op een plaats waar het naar mijn gevoel helemaal thuis hoort, het Wimhuis in Amsterdam. Yeah.